Selamat Ya. pagi, Selamat Wiano. pagi. Apa kabar? Baik. Puji Sehat. Tuhan kita bisa ketemu ya. Senang. Ah. Saya senang sekali bisa bertemu nih. Iya. Hari ini Pak Yano kita mau bicara sedikit ya mengenai Kota Depok. Ya. Saya pikir Bung Yano orang yang paling ini deh untuk mengetahui cerita itu ya tentang Depok ya. Betul. Bisa ya. Ya, saya hanya pengamat kok. Oh, ya. Terima kasih, berarti kita datang di tempat yang tepat gitu ya. Ya. Nah, barangkali Bung Yano bisa menceritakan tentang Depok dari awal hingga keadaannya sekarang begitu. Over Depok zelf ben ik eigenlijk hoe noem je dat erg hoe Salah satu yang mengerti bersemangat ya. proud. Yang Proud. approach, ya. So Depok di mana sorry. Depok waar de Depokkers wonen is een gif van Cornelis Kastelein. En daarom heb ik de plannen om altijd Cornelis Kastelein te eren. Hij is de enigste persoon die echt, hoe noem je dat, werkt voor de slaven. Wat hij heeft. Ik bedoel slaven. Dus omdat wij vroeger slaven zijn, wij werken onder zijn commando om dat te doen, om te werken en vele dingen die wij moeten doen is door Cornelis Kastelein. Wat de laatste keer is dat Cornelis Kastelein heeft zijn hele dingen zoals in de rivier, perawan, ook de hoe noem je dat, natuurmonument en ook heel Depok aan zijn slaven. Dit is echt een heel belangrijke bedrag van Cornelis Kastelein naar de slaven toe. Nou, daarom denk ik dat Cornelis Kastelein is een persoon die wij moeten eren. Wij moeten goed hem eren. De gedachtenis van Cornelis Kastelein moeten wij ook doen. Niet alleen daarvoor, maar terug weer naar de eerste, dat is God. Door God zijn wij bewaakt en behoed om vele dingen van Cornelis Kastelein te genieten. Dat is belangrijk. En wat de Depokkers tot nu toe doen is, zoals even hebben wij een praatje gedaan met Gerdy, de comicus. Hij vroeg waarom zijn de Depokkers niet, hoe noem je dat, niet veel om te doen, te eren. Waarom zijn de Depokkers zo? Nou, ik zeg niet alleen dat, ik weet precies dat Depok vroeger, toen Cornelis Kastelein stierfde, hebben ze nooit gezocht. Geen één persoon heb ik gezien in de lijst, gastenlijst van de dood van Cornelis Kastelein. Dat is niet goed. Tot heden weten wij alleen
dat Cornelis Kastelein zijn van een beschrijving dat zijn hoe noem je het, zijn lichaam terug naar Nederland is, maar niet wetende voor niet wetende hij stierfde in Indonesië en Hindia Belanda noemen ze dat en hij is begraven ook in Indonesia, niet naar Nederland gebracht. Nou, daarom denk ik, waarom hebben ze de Depokkers tot nu toe geen aandacht, geen pikiraties over de Cornelis Kastelein die een goede vader is van ons. Een goede vader, dat is via hem, maar dat is eigenlijk Gods doen en laten. Dat begrijp ik. Nou, wat zullen we doen hierover? Tot zover. Ik probeer, mijn persoon probeer ook alleen hem tot zover te eren. Wat ik kan doen. Vroeger ben ik een persoon die in Bandung woonde. Maar in 87 of 86, ik weet niet precies, vergeet al, ben ik terug naar Depok gekomen omdat mijn vader en moeder Depokkers zijn. Maar ik ben geboren in Bandung en in 27 jaar oud ben ik naar Depok gegaan. Nou, mijn vader, mijn moeder was asli echt Depokkers. Mijn vader heet de Jonathans, pak de Jonathans, maar mijn moeder pak de Lawrence. Dus wij zijn, en elke vrije tijd van kantoor of school, al is het al in 1 dag, komen wij terug altijd naar onze kampung halaman. Ik volg altijd als kind, vader, moeder, waar ze naartoe gaan. En kom ik altijd door en door in Depok. En dat maak ik ook lieflijk, hoe noem je dat, ja? Lief over Depok. Ja. Omdat ik vele dingen leer van Depok. Enigste weg is dat de 11 stammen van Depok, 11 stammen misschien ja, dat moet eigenlijk 12 stammen, maar het is alleen 11. Die ene stam, Sadoch, is verdwenen al. Ja, we hebben 11 nou van die stammen. Nou, wat van Depok ik leer is dat die 11 stammen blijven elkaar één. En die één woord is de kerk. De GPIB Emmanuel. Niet alleen dat, maar Cornelis Kastelein heeft ook ooit gezegd. Hij citeert een vers van Johannes 17, vers 22 of 21, 22 zo. Dat wij één zijn. Wij moeten één zijn. So, supaya mereka menjadi satu. Waarom heeft hij dat gezegd? Omdat van vroeger af tot nu toe bedoel ik, het is moeilijk om die eenheid te krijgen. Echt moeilijk. Misschien
hebben ze al van vroeger af de gedachten, dus van vroeger die hoe noem je, turun temurun van vroeger, dat er een splitsing tussen de suku zijn, tussen de Ya, de namen itu van familie. Portugese, Balinese, Flores, Banda en zo wat. Suku. En dat maakt het moeilijk om hen één te worden. Misschien is het dat. Misschien, ik weet ook niet precies. Maar dat is zo. De werkelijkheid is dat. Nou, wat ik doe, te schrijven een boek is alleen maar om te eren. Niet alleen dat, als ik meer kan doen, zal ik altijd doen voor mijn bapak kiai yang baik, voor mijn vader die een kiai is, maar ook hij beschermt ons als slaven en wij mogen één level zijn met de gewone mensen. Dat is belangrijk voor ons. Daarvoor heb ik ook een museum gebouwd. Die museum is niet groot, maar nog klein. Ik verwacht van de LCC dat wij een samenwerking kan brengen om de harapan meer, hoe noem je dat, meer actief te doen. Nou, ik heb een kleine museum hier, maar te vol denk ik om de kleine museum te doen. En deze museum, de basis van deze museum is mijn boek, waaronder mijn boek schrijft over de Leo en zo wat over dingen die van vroeger, van de vroegere tijd nog altijd van Cornelis Kastelein was. Maar meer aan die boeken, van mijn beschrijving staat meer over de Depokse goeden, Depokse waren, waar wij kunnen denken dat het van de oude tijd is. Daarom zeg ik altijd, dit is alleen maar een medieval museum, een middense jaar museum. Dus klein, maar te hopen dat het wel belangrijk is voor de mensen, voor de toekomst bedoel ik. De toekomst, wij hebben de toekomst, onze kinderen, onze cucu en zo wat nog. En dat zij moeten weten, graag weten wat Depok is vroeger en nu. Dat is alleen. Ja, tot heden hebben wij ook deze gedachten. Dat wij noemen Belanda Depok maar ya. Belanda Depok. Waarom noemen ze Belanda Depok? Dat is eigenlijk een olok-olokan, wat zeg je dat? Ik weet niet. Ja. Dat is alleen maar een van de schoolkinderen die vroeger tijdens de trein begint te trainen tussen Buitenzorg en Batavia, moet de trein altijd stoppen bij Depok halte. Wat voor trein ook dat is, dit is een voorzegging van de NISP, NISM, Nederlandse Indische Staatspoorwegen Maatschappij, NISM, en de gemeente Depok. En di Belanda Depok
is door di schoolkinderen die naar school in Jakarta of in Bogor en buiten zorg gaan, horen tussen onderweg dat ze Nederlands praten, terwijl die van Bojonggede of Citayam of Ratu Jaya hebben nooit zulke dingen gehoord. Daarom zeggen ze Belanda Depok. Dat is de oorzaak. Nah, dat is meer een olok-olokan dus. En daarna wordt het een olok-olokan internasionaal. Orang Belanda Depok is de Depokkers die Belanda's. Maar ze zijn geen Belanda. Ze zijn echt Indonesiërs. Zoals van Bali, van Banda, Flores, ook van Bengala, van India. En hebben wij ook Portugese mensen. En ook nog een paar, hoe noem dat, een paar suku's van bepaalde, nou, overslui, omdat ze van elk groep zijn, dus hebben ze een gedachte dat ze meer nationaal is. Ik weet niet precies of nationaal of wat. Zodat ze die gedachten willen meer doen als een, wij zijn beter dan die ander. Wij zijn de beste dan die ander. In ieder geval, allemaal zijn hetzelfde. Daarom heb je die eenheid nooit teruggevonden tussen de Depokkers. Nou, maar wat ik zie tussen de Depokkers, al is het geen eenheid tussen hen, maar die eenheid blijft tussen hen, hun hart bedoel ik. Niet alleen hun doen en laten, maar hun hart. Die altijd in de kerk zit. Gezamenlijk. Ik bedoel, van iedere suku zitten. Maar nu is het gemixterd, al helemaal, hoe noem je dat, al helemaal verdwenen de asli. Maar vroeger, tot heden, is het nog zo. De verlaten dingen die Cornelis Kastelein had, die aan de slaven gaf. Zo, de voornaamste is de bel in de kerk. Die bel is eigenlijk gekregen van een vereniging, vrouwvereniging, die Lydia heet, Persekutuan Orang Wanita. Disebut Lydia. Hebben ze dat, die klok, aan de kerk afgegeven. En die klok heeft opa Hendrik Loen gehangen buiten de kerk. Eerst binnen, maar omdat hij begint niet sterk te worden, hebben ze verplaatst naar buiten. Waar opa Hendrik Loen, misschien opa ya, dat is de opa van Corrie Loen. Oh, ya. Vader. Opa Om Dik. Om Dik. Dik. Ja. Nah, weet je wat? Toen hij dat span, dit is een verhaal die buiten de gedachten, buiten de ini is. Toen hij dat, heeft hij een
appendix probleem. En hij werd in het ziekenhuis een paar dagen geopereerd. En terug, toen hij dat hang, die klok, is zijn operatie weer geopend. Omdat de infectie daar, hoe noem je dat ja? Ja, En hij is overleden daardoor dus. Dat is Hendrik Lund. Opa Hendrik Lund. En als je wil weten wie opa Hendrik Lund is, kan je in de foto van, in de LCC, foto van Kruier van Aals, waar opa Hendrik is, als kerkraad. En dan, nou vertel ik de dingen, die andere dingen. De andere dingen is de LCC zelf. Kantoor van, vroeger was die kantoor gebouwd door Cornelis Kastelein. In de connectie van de kerk. Waarom? Vroeger noemen ze dat niet een kantoor, maar meer een pastorie. Sorry. Daar wonen de dominees, waar ze hun schapen, gembala, Iya, udah. ja, Misioner. hun schapen doen voor in de GPIB. Dat is en dan hebben ze de pastorie en ze slapen daar. Tijdens de vele verhalen kan je ook vinden in mijn boek zelf, waarover de dominees werken. En je hebt nog een paar dingen, zoals de Pancoran Mas. Heb je ooit gezien? Dat een Pancoran Mas, dat is een toekwaterbron, water, die door en door bruist en geeft water. Mata air. En volgens zeggen dat Cornelis Kastelein ooit daar ging baaien. Deze Pancoran Mas zit iets verder van de natuurmonument Cagar Alam. En daarna heb je de Cagar Alam, de natuurmonument. Waarom zijn we altijd verboden om daar binnen te komen vroeger? Ik heb gevonden dat er twee soorten fungi. De ene is Cordyceps depocensis, Latijnse naam. En die ene, ik vergeet wat, maar die Cordyceps, volgens zeggen, dat is meer een vitamin voor ons lichaam. Dus. Maar je hebt nog ook die andere dingen daar. Maar tot zover, de oudjes van vroeger zeggen altijd dat wij nooit mogen inkomen, omdat daar veel chemische plantjes die echt, hoe noem dat, beterbaar wordt is dat. Supaya sembuh aja, Ya, untuk herbal. kesembuhan herbal. Ja, dat is de. Daarom kunnen we niet daar komen. Nou, voordat hebben we, maar dit is de centraal elektriciteit
the gebouw. Dat is pas in 1925 zo ongeveer gebouwd. En die elektrische centraal plaats. Waarom noemen ze centraal? Omdat vroeger de treinen, doch ook de woningen in Depok gebruiken elektriciteit via die gebouw. Daarom zeggen ze altijd centraal. Baru tahu. Ja. Masih Nou, ada. je hebt nog één klok. Ik wil nog ook één zeggen. Je hebt nog één klok van de tijd van Cornelis Kastelein. Die ooit gehangen is in de Middenweg atau Jalan Siliwangi nou. Bij Sumur Batu. Sumur Batu. Tegenover persis Omanana. Ongvek Leander yang di. Petir ya. Nah, daar staat op die klok. Je hebt twee klokken. De eerste klok is dit, de oudste. 1675. 1675. In dat jaar. En op de klok staat Gerrit Schema. Gerrit Schema. Jadi kelihatannya dit hebben ze Gerrit heeft dat gemaakt in, ik vergeet de stad zelf. En dan de klok in de kerk 2 jaar daarna is ook van de tijd van Cornelis Kastelein. Op die klok staat ook een vers van Rome. Ik vergeet de vers zelf, maar daar staat: als onze vader bij ons zit, in het Nederlands is het wel moeilijk hoor. Ya, jika Tuhan. Wie zal ons wachten? Siapa yang lawan aku? Oh, jika Tuhan bersama aku. Kalau Di Allah pihakku. beserta kita, siapa yang melawan aku? So ongeveer. Bila Tuhan bersama Dat is- kita, siapa nah. yang melawan? Dit is de belangrijkste dingen. Nou, we hebben ook nog een paar. Maar dit is in de Rijksmuseum in Nederland gebracht. En vroeger was er een bord. Een bord. Zo'n bord die door Anthony Sensoon herinnering bord van 1714, 28 juni 1714. Daar staat de dood van de Cornelis Kastelein. Cornelis Kastelein. Cornelis Kastelein had zoveel dingen die aan zijn slaven geeft. Zoals gronden. Die gronden zijn zoals de kerk. Daarna hebben ze de Depokkers hebben de kerk aan de GPB afgegeven. Het jaar zelf 55 of 55, ik weet niet precies. Maar daarna, 8. voordat heeft Cornelis Kastelein ook Karanganyar en Mampang gekocht van een zeker van de gemeente via een zeker agrarische persoon. Daarna is dat Depok is vroeger tot en met Ciliwung. Tot en met Ciliwung. Oh, jembatan. Je hebt drie rivieren daar. De Ciliwung, de Pasanggerahan,
and di ene was krukut. Oh, masuk. Arsan rivieren, 3 sungai. Nah, di vroeger kan gebruiken als een pro vanaf Ciliwung. harmoni apa? Harmoni. Harmoni tot en met hier Kalirawa zo en bedoel. Kalirawa is dat ongeveer in de voor de jembatan Panus. Iya. Oké, di jembatan Panus zelf is 1917. Wie heeft dat gebouwd? Andrea Lawrence. Oh, En Lawrence, een ingenieur Lawrence. Andre Lawrence heet hij. kegiatan Bung Yano sekarang apa? Ya, sekarang saya masih melakukan sejarah, Menulis. tetapi masih membuat buku. Dan buku itu akan tahun depan mungkin beredar. Itu pertama. Yang kedua, untuk seperti yang dibuat ini hanya sebagai kegiatan aja. Bonsai kegiatan ekstra. Bonsai van Keren. snoerdraad, ik weet niet precies ya. Iya. Dari apa ini? Kabeldraad, Kawat-kawat. snoerdraad. Draad. Ja. Dat heb ik. En ik heb nog 1 kegiatan. Nog 2, een paar. Ik heb zoveel kegiatan. En die andere is Berkebun. lokomotief te maken. Motif. Oh, Lokomotief. Ik zal jou Itu. laten zien. apa tuh namanya? Lokomotief. Dit is een garbage train. Oh, Sampah. Iya, iya, iya. Van semuanya dibikin dari sampah. Sampah, iya. Oh, Saya perlihatkan. Makanya mesti di dalam nih. Semen ini kalau dibilang balai yasanya. Balai yasa kereta api kecil. saat ini kita berada di Nih, kereta api. ruangan perpustakaannya Bung Yano. Perpustakaan. Ya, ya kita lihat tempatnya kecil. Bung Yano berharap bahwa akan ada sesuatu yang bisa meningkatkan tempat ini nanti yang akan datang. Mudah-mudahan ada banyak orang bisa tergerak ya untuk mensupport apa yang menjadi cita-cita dari Bung Yano ini. Luar Betul. biasa. Sebetulnya orang Depok harus bangga juga nih melihat bahwa segala sesuatu ini dikumpulkan dari yang kecil dan cukup lengkap untuk menjadi bahan untuk dipelajari generasi yang akan datang. Oke. Baik, terima kasih. Ya. Oke, ya siapa tahu ya Bung Yano, ini kan mau kita kirim. Apa? Oh iya. Mudah-mudahan semuanya berjalan dengan baik. Ini tempat. Ini yang Karan minta 1, saya siapkan di sini. Masih ada lagi. Saya masih banyak benda-benda yang harus saya. Siapkan ya. Ini orang Cawang. Udah dipesan. Depok. Cek dan what Ya, extract. artinya nih di umur yang sekian itu tidak Tuh, sia-sia. Oh iya data. data Depok. Dit is de hele Depok. Data. Datanya. Als je Depok wil. Nangkap pohon, ini dari pohon langsung. Waduh, terima kasih. Kalau di Depok masih ada yang begini-begini. Gudegnya. Terima kasih, Om. Ya. Sampai Thank ketemu you. lagi ya. Maaf, Asma, Mama, Asma, Mama. Mudah-mudahan ada kabar baik. Ayo, Terima kasih sampai banyak, ketemu Om. lagi. God bless.